Yan guys. Walking tayo today kasi maganda ang weather. Ayan. Ikutin natin itong buong lawa. Oho. Go faster. No, they put Ja, nieuwe. dust. It's from the Dirty. yeah. Dirty. Dirty daw. Yeah. Straks we shake the shoes. De gras, hè. Yeah. Ayan mga guys, ang ganda maglakad dito ah. Pero ngayon yung tubig ay mataas. Mataas yung tubig oh. Kumbaga sa atin taob. Walang hunas. High tide, low tide. Bira lang to nangyari. Mataas ang tubig. I kick here. That's the exit from the water. Ja, erin hier. Yeah. Wala. Ang lawak. Ang lawak ng lawa. Ang lawak ng lawa. Yan oh. Ang lawa na yan. Maglalakad pa kami guys. Like, Ikutin namin yun. de water Ja. is nog niet stil, hè. It's moving. Ja. I think they're busy doing something. De wind zeker niet. Yeah. Yeah. Ganyan dito guys. Pag may makasalubong ka, magsasabi ka talagang hello. Hindi mga bugalon mga tao dito guys. Pag masalubong mo, mag ano talaga, mag hello hello. Oo. Ayan. Taas ng tubig. Ang lawak ng lawa. Oh, ayan. Quick. Doon, iikot pa kami doon, oh, yung daan na yun. Yun, ikutin namin. Blue sky. Blue ang kalangitan. Walking mood tayo today. Ang ibon din doon, naglangoy-langoy. Meron tayong nakasalubong na aso. Ay! Yeah, they're busy doing it. Ayan o. Ayan o. Na. Okay, sabi talaga siya, hello. Hello, sabi niya. Ginagawa nila yung daan. Naglalagay ng ano. Trabaho sila. Nilalagyan nila ng lupa. Hanggang doon yan. Iikotin natin yung tulay na kahoy. Dito ang tagos nun. Dito ang ending nun. Oh. Dito. Yan. Ending of the story. They start already making it beautiful.
the hovers. Ayan. May nagtatrabaho on tractor. Make it flat. Here. Never rest. Never rest. Yeah. Dat weet ik, kom een andere schoenen aan hadden. Ah, yeah, you didn't change your shoes? Nee. Oh. Yeah. Yan, may mga kasalubong kaming malaking traktor, mga guys. Ayan, guys. Oh. Ayan, guys. Oh. Oh, nakasalubong namin. Doon pa kami iikot. Oh. Ikutin namin yan. Tapos, oh. Ito yung daan. Yeah. This is good for walking. It's not heavy. Walong kilometro pa ang ikotin namin. Good luck sa amin. The hell. Walong kilometro ay tamang-tamang lakad lang. Tamang lakad lang po yun. Ang huni ng ibon ay I want to walk here with this explore this things here. Gusto kong umikot dito. Ayan. Anong mayroon dito? Makapasok nga. Iikot lang. Wala lang. Gusto ko lang umikot. Saglit lang. At wait. Umiraltero. Yeah. My. For making it dirty. Ayun na. Bumalik na uli. Nakasunod na uli yung tractor ah. We are the one. We are the children. Masilaw ang araw. Tirik ang araw. Ayan oh. Mana music. Merong nagpapatugtog. Dat wil een kindje zijn. Voor mij ook. Ik ben ook een kind. Ja, een kindje. Feeling. Ah, terug. Ik dacht naar hier komen. Ayun. Hindi pala. Hello. Hello. Ja. Of daar. Daar ja. Doon daw kami uupo. Doon mamaya. Uupo kami mamaya doon. Kan ik het erin? Weer op? Ja. Energetic.
Layo-layo pa yung aming iikutin. Yan o, mga bata. Naglalaro sila. Ja, een beetje naar stelt. Ja, ja, een beetje. Het is meer dat ik nou moet veel wandelen. Hè. Ik zeg dat ik een wandeling kan doen. Het huur van Bart. Ja, dat is ik. Ja, van Bart Remmer, dat is nooit van Ja, Ja, ik heb nu een chance. een motor hè. Ja, dat is We kunnen dat ook om een artritmestoornis Ja, te ja, ik trekken. ken dat ook. Ja. Dus 10 minuten eraan. Ja. Op de voeding let, hè. Allee, heb je het dan? Ja, ik was hier af en toe aan de rand te waren. Maar ja, kom ik gewoon met de kalaman en de kiezer in de heen. En dat water. Ja, vind je ook een Ja, dat gaat ik tussen en de Ja, pas op als je ja, De stijl hier zeker veranderen. in groep zit. In groep is het ja, dat is Moeilijk hè. moeilijk. Hè. Ja, want dat wordt de man ook op controle voor. Ja. Ik maar een alcohol. Ja, anders allemaal weer kunnen doen wat dan Ja, dat is juist met wel. een beetje nog gemak en Maar daar zijn verwittigingen, dat had het hè. dat is dat is een serieuze uiting, hè, want de concert dat was ook een beetje misschien een beetje te geweldig. Ja. Dus dat is toch al dat we die doen, ja, dat is Maar het doet niet jonger op hè. nee, dat is dan hè, ja, dat is een beetje zo. Dat, Allee, jongen ja. maar ja, Doe dat goed hè. ja, zeker, dat was Ja, Sorry, hè. Sally. Dat is jouw kamerad in de café. Ja, maar ik Usap muna. heb een Usap. hartinfarct gehad hè. Wat dan? Een hartinfarct. Ah, ja. Oh, ja. Op de bus hè, met Bart. Mhm. En ze gaan in Groot Bijhaarden, gaan ze op de parking. En door, ze gaan pieken doen. En dan krijgen ze het. Mhm. En de mug staat er. Ook op die parking hè. En